U bent terug. Hoe was het? Indrukwekkend, bijzonder, intensief. Heeft u veel kunnen doen? We hebben ze in ieder geval kunnen zorgen dat ze helemaal een backup plan hebben voor het geval dat ze toch niet snel de kinderen uit de grot konden gaan halen. Wat was het basisidee toen u wegging? Want op een gegeven moment zit u hier, u hoort dat nieuws en dan? Het basisidee wat er was om met sterke pompen zoveel mogelijk water uit de grot te pompen. Dat was ook het basisidee uit het eerste contact met de Thaise Rijkswaterstaat. En toen we daar kwamen bleek dat ze eigenlijk voor zover ze in de grot konden komen met equipment, dat ze daar de boel onder controle hadden en dat ze daar genoeg pompen hadden. Maar het probleem lag achter, een stukje verder in de grot, achter de nauwe doorgangen, waar ze niet met pompen in konden. Ja, dan komt u daar, dan moet u dat probleem oplossen. Had u gelijk een beeld van, oké, dit is er aan de hand daar? Nee, van de hele grot was niks bekend als een A4'tje met een schetsje. Dat was het. Dat was het. En toen heb ik met mensen die iets wisten, zoveel mogelijk zitten puzzelen om uit te vinden wat is er wel mogelijk, wat is er niet mogelijk. Op een gegeven moment is er een idee uit voortgekomen, heb ik dat met mijn aanspreekpunt van Rijkswaterstaat is doorgesproken. Heeft hij het met de man die de leiding had in de grot van het pompen doorgesproken, telefonisch. En toen dacht iedereen van dit is een goed idee. En toen zijn we dat thuis gaan bouwen en gaan testen. Ja, want pompen daar, laten we het schetsen, is niet makkelijk. Hè? Want je zit daar in een grottensysteem. Die grotten die gaan van boven naar beneden. Nauwe doorgangen, hoeken van 90 graden. Een gewone buis leg je daar niet zomaar neer, denk ik. Een gewone buis kan er helemaal niet doorheen. Die krijg je helemaal niet door de grot heen. En een pomp sowieso ook niet. Dus je moest iets bedenken. We hebben iets met hevels bedacht. Dat klein was, draagbaar en flexibel. Dus iets met hevels en slangen hebben we toen bedacht. En dan denk je een beetje aan het oude systeem van oké, ik wil benzine overhevelen van de ene naar de andere tank. Je steekt een slangetje erin, je trekt even, hè? Je zuigt eraan. Dat idee. Precies dat idee. En het was even uitdokteren, konden we iets heel lichts maken om vrij lange, toch 6 duim slangen, de lucht eruit te trekken. Ja, helaas niet getest, hè? In Nederland is het getest, helaas niet gebruikt op de locatie. Maar goed, het doel was wel die kinderen er levend uit te krijgen. Hoe was het werken daar, voor uzelf? Heel bijzonder. Ik heb best wel veel calamiteiten gezien, maar dit was een van de meest intense operaties. Vooral ook omdat er levens op spel stonden. Dat is meestal niet direct zo. En ook de boeddhistische manier van werken. Wat is dat? Hoe anders is die? Heel respectvol, rust, maar wel doorgaan. En als team er staan. Bijvoorbeeld de boodschappen die gedaan moesten worden ter plekke, behalve als aanvulling op het spul in Nederland, de gereedschappen enzovoort, hebben we met een team van 15 mensen gedaan. En dan heeft u het echt over ordinair boodschappen doen met een karretje naar een grote bouwmarkt en haal de spullen maar. Ja, precies zo was het. Een hele ervaring. Maar ja, je hebt wel van alles nodig. Dan zit u daar, dan maakt u dat mee van dichtbij. U zegt wel van ik heb veel dingen meegemaakt internationaal. Ik bedoel, we kunnen ons allemaal Polen herinneren, de wateroverlast daar. U bent er onder andere in Engeland geweest, waar veel onder water stond. Hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Kijk, in Engeland ben ik wel eens per ongeluk in een evacuatie terechtgekomen. Omdat de TomTom houdt er natuurlijk geen rekening mee waar de water staat. En dat is indrukwekkend. En dan voel je je toch wat lullig dat je daar bent. Maar als je weet dat daar kinderen misschien doodgaan als je niet op tijd bent, dan is dat toch wel wat anders. Als het niet was gelukt, waren dan uw mannen met dat spul die kant uitgekomen en hadden jullie die grot leeggekregen? Ja, dan hadden we wel leeggekregen. Alleen niemand weet hoe lang, want niemand weet hoeveel water er in de grot stond. Dat weten ze tot op nu nog niet. Eigenlijk
weet je dan heel weinig. Hè? Dus je bent een soort van wiskunde aan het doen met getallen die je niet weet. Ja, dat is het. Maar wel filosoferend van als we dan meer van die systeempjes aanbrengen, dan kunnen we sneller. Wat heeft het u gebracht? Want u gaat erheen, uw naam gaat in één keer de wereld weer over. Ja, het heeft ons een hele mooie positieve PR gebracht. En voor mezelf persoonlijk een hele unieke ervaring.